Steeds meer bedrijven zien in de Noordzee het nieuwe gebied voor de mosselkweek. We zijn hier zo'n 20 kilometer ten westen van de Kop van Schouwen. En we zijn hier bezig met een proef om te kijken of we mosselzaad in kunnen vangen zo ver uit de kust. En verder in het nieuws vandaag. We worden eenzamer en dikker. En eindelijk regen, maar wel een beetje veel. Goedenavond. Mosselen kweken op volle zee. Offshorebedrijf Oos is ermee bezig. En nu gaat mosselkweker Krijn Verwijs het ook proberen. Voor het bedrijf is het dé manier om het hele jaar mosselen te kunnen kweken. En dat is natuurlijk goed voor de omzet. Dit is de eerste stap voor het bedrijf. Het komende jaar doen ze een proef op de Noordzee, zo'n 20 kilometer uit de kust. Want mosselen op open zee zouden wel eens de toekomst kunnen zijn. Het is zowel een aanvulling voor de mosselkweek in de Oosterschelde, omdat er natuurlijk ook heel veel zaad in gevangen wordt. En het is goed voor Ierseke, omdat die mosselen daar allemaal verwerkt kunnen worden. En dit is echt een van de onderdelen van de toekomst van de mosselkweek zoals we die kennen. De meeste Zeeuwse mosselen komen op dit moment uit de Oosterschelde of de Waddenzee. Waarom wil Verwijs dan toch graag richting het open water? Omdat we een mosselboerderij proberen te ontwikkelen die zowel commercieel is natuurlijk, om mosselen te kweken voor de consument, als ook om te werken aan natuurherstel en natuuropbouw. Bij de proef is daarom ook natuurorganisatie ARK nauw betrokken. Als hier dadelijk in de volgende fase van het project echt een mosselkweeksysteem, cultuur, een mosselboerderij hangt, zal een gedeelte van wat daar groeit op de bodem vallen, klompjes mosselen. Dat gaat op den duur een rif vormen. Dus op de bodem, zowel op de bodem als in de waterkolom, zullen heel veel krabben, kreeftachtige vissen, maar ook duikeenden, zelfs zeehonden en bruinvissen een plek kunnen vinden om eten te vinden. De overheid heeft toestemming gegeven voor deze test, maar dat is volgens Verwijs niet voldoende. Er is al heel veel vergunning verleend op de Noordzee voor vaarwateren, windmolenparken, baggerwerken. En de overheid moet nu ruimte maken op de Noordzee voor vergunningen aanvragen voor duurzame aquacultuur en dan voornamelijk mosselkweek. Mosselkwekers benadrukken graag het duurzame karakter van de mosselen. Maar hoe duurzaam is het als je iedere keer vanuit bijvoorbeeld Ierseke naar de Noordzee moet varen? Als mosselkweker ben je onderdeel van de natuur, je bent ook afhankelijk van de natuur. Dus je hebt ook de verantwoordelijkheid om goed voor de natuur te zorgen. We zijn bezig met het ontwikkelen van een nieuw offshore mosselhangcultuur elektrisch schip. De hele mond vol, maar het is een elektrisch schip dat we aan het ontwikkelen zijn samen met Dame Maaskant. Om die mosselen zo op een extra duurzame manier ook nog te kunnen oogsten. Wanneer de proef slaagt, is het de bedoeling dat over 3 jaar de eerste Nederlandse Noordzeemossel gegeten kan worden. De website van havenbedrijf North Seaport is uren onbereikbaar geweest, vermoedelijk door een DDoS-aanval van Russische hackers. Bij een DDoS-aanval wordt een website overspoeld met internetverkeer, waardoor de servers overbelast raken. Het havenbedrijf laat weten dat de verdere bedrijfsvoering onaangetast is gebleven. Alleen de website lag dus plat. In Sint-Annaland zijn vanmorgen de eerste nieuwe Tolse aardappelen geveild. Ruim voor de veiling werden de aardappelen aangevoerd in Sint-Annaland. Handelaren uit het hele land bekeken en keurden de koopwaar. Probeerden alvast hun prijs te bepalen en die van de concurrentie in te schatten. De aardappelveiling gaat nog met de traditionele veilingklok. Je moet dus op het juiste moment drukken om een goede prijs te bemachtigen. We zijn tevreden. Kijk, we hebben de aanvoer gezien en dat was best, er stond best wel behoorlijk aardappelen. En dan is het in het begin altijd even aftasten wat gaat de handel hiermee doen. Maar die hebben dat netjes opgepakt en wij kunnen tevreden zijn. Het eerste kratje aardappelen werd verkocht voor het goede doel. Dat leverde ruim €3000 op, onder meer voor Oekraïense boeren in oorlogsgebied. Steeds meer volwassenen in Zeeland hebben last van psychische klachten. Ook zijn ze in 10 jaar eenzamer geworden en hebben ze vaker overgewicht dan de gemiddelde Nederlander. Blijkt allemaal uit een onderzoek van de GGD onder 10.000 volwassenen in onze provincie. Ik praat daar verder over hier in de studio met Marieke Kerklaan aangeschoven. Ja, Marieke, toch even, hè, want het is een hele hoop wat er nu uit die monitor is gebleken. Een toename van psychische klachten, om daar eens mee te beginnen. Waar moeten we dan aan denken?
Ja, 10 jaar geleden, dus toen voor de laatste keer gemeten is, ging het om 17% van de volwassen Zeeuwen met psychische klachten. En inmiddels is dat 21% geworden, dus daar zie je best wel een stijging in. En verder voelen Zeeuwen zich minder gelukkig, ervaren ze meer stress en hebben ze een matig tot hoog risico op het ontwikkelen van een angststoornis of een depressie. Dus dat ligt er allemaal niet om. Wel een iets positieve kanttekening, de mentale gezondheid. Dus als je dat allemaal op één hoop gooit, dan is de mentale gezondheid van Zeeuwen toch wel iets beter dan die van de gemiddelde Nederlander. Alhoewel het dus met de Zeeuw slechter en slechter gaat. En dat geldt ook voor de gemiddelde Nederlander. Ja, iets anders uit het onderzoek gaat dan over eenzaamheid. We zijn heel erg eenzaam, maar er zijn ook allerlei projecten voor. Die lopen al een tijdje om te zorgen dat dat tegen moet worden gegaan. Ja, kunnen we dan concluderen dat dat niet werkt? Nou, zover zou ik niet gaan, nee. Je kunt het namelijk ook omdraaien. Het is een hele lastige periode geweest natuurlijk de afgelopen jaren. Door middel van de coronacrisis zijn mensen zeker veel eenzamer geworden. Dus je zou ook kunnen zeggen, als die projecten er niet geweest zouden zijn, zou het misschien nog veel hoger zijn geweest. Maar goed, de cijfers liegen er niet om. 10 jaar in 2012, moet ik zeggen, dus 10 jaar geleden, had je het dus over 42% van de volwassen Zeeuwen die zich dus eenzaam voelden. En inmiddels is dat opgelopen tot 50%. Dat wil dus zeggen dat 1 op de 2 volwassen Zeeuwen zich eenzaam voelt. En bij oudere Zeeuwen is dat zelfs nog hoger. Dus je kunt eigenlijk zeggen, hoe ouder de Zeeuw, hoe groter dat percentage eenzaamheid is. Ja, nou hebben we ook meer overgewicht gekregen. Althans, meer Zeeuwen hebben overgewicht. Het zijn kortom allemaal best ellendige cijfers zo bij elkaar. Wat gaat hier nu mee gebeuren? Ja, als je het zo samenvat, zijn we dus dikker geworden, depressiever, ongezonder. Ja, werk aan de winkel dus. Nou, op basis van dit rapport baseert bijvoorbeeld de GGD allerlei projecten. Dus gaan ze dus inzetten, misschien ook wel meer inzetten op eenzaamheid of op meer in beweging komen. Dat deden ze al, maar ja, goed, deze cijfers hebben daar wel aanleiding toe om daar nog meer mee verder te gaan. Ook gemeentes zullen daar verder op in gaan zetten. Dus bijvoorbeeld meer projecten tegen eenzaamheid. Maar, zeggen ook al die instellingen, Zeeuwen moeten zelf ook aan de bak. Dus meer bewegen, word lid van een Jeu de Boel vereniging, van een schaakclub. Ga naar buiten, kom in beweging. En als het goed is, worden we dan met z'n allen weer wat blijer en gelukkiger. Laten we het hopen. Marieke, dank je wel. Gepraat wordt er niet meer tussen de inwoners van Kloetingen en ambtenaren van de gemeente Goes. De gemeente wil dat er een luxe appartementencomplex komt op de plek van de oude Kloetingse school. Maar volgens omwonenden wordt daarmee het dorpsgezicht ernstig aangetast. De oude basisschool in Kloetingen gaat tegen de vlakte. Tenminste als de gemeente Goes haar zin krijgt. Die wil een appartementencomplex laten bouwen, maar daartegen is weerstand. Er komt hier een nieuw appartementencomplex wat 1,40 meter hoger wordt dan het hoogste punt wat er nu is. En dat wordt een enorm groot kolos wat beeldbepalend wordt. Ze gaan ook de bomen weghalen die er nu staan. Want die passen niet in het nieuwbouwplan. Het is natuurlijk een proces wat al heel lang loopt. We zijn ook meerdere keren met het actiecomité om tafel gegaan. En daar zijn inloopbijeenkomsten georganiseerd. Dus deze zorgen zijn bij ons bekend. De actievoerders hebben een alternatief plan ontwikkeld. Met behoud van het bestaande schoolgebouw en zonder hoge nieuwbouw. Wij denken dat er een heel goed alternatief is in de vorm van het schoolgebouw te hergebruiken. Er kunnen 12 wooneenheden in gerealiseerd worden. Tegen 14 van de gemeente. Dus de winst van de gemeente daarin is niet zo heel erg groot, naar onze mening. We hebben al laten uitzoeken met een hoogleraar uit Delft dat het ook veel beter voor het milieu zou zijn. Zowel voor de CO2 als de stikstofbelasting. En we hebben plannen om dat te doen. En we proberen dat bij de gemeente voor het voetlicht te krijgen. Maar het wordt helaas niet serieus genomen. Maar volgens de gemeente is dat niet waar. Er is juist uitvoerig naar het plan gekeken. Het plan dat het actiecomité heeft opgesteld is ook serieus bekeken door het vorige college. En dat is ook vergeleken met het plan van de M3-architecten. En op basis van die vergelijkingen heeft het college destijds besloten om toch op de koers te vervolgen zoals ze die ingezet hadden. Begin dit jaar verzamelde het actiecomité steunbetuigingen voor het alternatieve plan. Maar daarop kwam geen reactie meer van de gemeente Goes. We hebben nog steeds niks gehoord en we proberen regelmatig toch de communicatie op gang te brengen. Maar ja, het lijkt wel alsof wij doodgezwegen worden. Hoe voelt dat? Nou, we vinden dat een minachting naar de burger toe. Dit gedrag en deze manier van omgaan met inwoners is te gek voor woorden. Het is iets wat dagelijks in de verslaglegging naar voren komt. Dat de politiek wars is van iedere inspraak en zich niet laat beïnvloeden door derden.
Het actiecomité dreigt nu naar de Raad van State te stappen. Moet u misschien toch niet nog eens een keer met ze om de tafel om wat plooien glad te strijken, om dat te voorkomen? Nee, we hebben denk ik dat al voldoende gedaan. We hebben al, zoals ik net zei, al meerdere keren met ze om tafel gezeten. Dus het feit dat we niet met ze gesproken hebben, dat klopt niet. We hebben wel een andere mening, maar dat is natuurlijk iets anders. De vergunning om de appartementen te mogen bouwen is inmiddels aangevraagd. De actievoerders gaan zeker bezwaar maken. Het begon als een dag zoals we die inmiddels bijna gewend waren. Warm, zonnig, maar vooral droog. Maar in de loop van de middag sloeg het om en kregen we flinke regen- en onweersbuien. Verslaggever Lonneke de Klerk die is de regen getrotseerd. Lonneke, het is heel lang droog geweest. Kon dat water wel ergens naartoe? Nou, Floris-Jan, eigenlijk niet. Het is natuurlijk echt binnen een korte tijd viel er enorm veel water uit de lucht. Vooral aan de kust was dat. In Sluis begon er echt een enorme bui en die trok in één streep van Walcheren naar Burghaamstede. In Sluis viel er zo'n 50 mm water binnen een korte tijd. En op heel veel plekken was dat gewoon te veel water. De kust dus de meeste regen. Jij staat in Middelburg in de winkelstraat. Winkeliers, hebben die last van al die regen? Ja, zeker. Er is hier in Middelburg best wel veel overlast. De markt die stond een tijdje blank. Daar ligt nog een soort strand van een beachvolleybaltoernooi van afgelopen weekend. En daardoor kon het water niet weg. Dus dat was één grote zwembad eigenlijk. Sommige straten stonden ook blank. Maar ja, vooral die ondernemers hebben er last van. Die zijn nu nog steeds druk aan het dweilen en poetsen. Er kwam een hoop water naar binnen. De tassenwinkel waar ik naast sta, ja, daar regende het echt gewoon uit het plafond in het magazijn. De tattoo shop hier om de hoek die moest afspraken afzeggen omdat het water naar binnen stroomde vanuit de spouwmuren. Dus ook de brandweer die rijdt als een soort taxidienst heen en weer om te helpen met die wateroverlast. Ze zijn hier nog wel eventjes aan het dweilen. Het ergste lijken we wel achter de rug te hebben. Wanneer wordt het weer droog? Nou, op dit moment is het hier nog een klein beetje aan het spetteren. Maar eigenlijk moeten we nog wel eventjes rekening houden met buien in de hele provincie. Code oranje duurt vanavond tot 6 uur en code geel tot 1:09. Dus het blijft voorlopig nog wel eventjes nat. Lonneke, dankjewel. En laatste berichten over het weer en natuurlijk ook al het andere Zeeuwse nieuws vind je in onze app en natuurlijk ook op onze website. Daarmee besluiten we deze Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne dinsdagavond.